hartelijk welkom allemaal hier in de zaal op het 12e Delta Congres. En natuurlijk alle mensen thuis, 1500 deelnemers die hebben ingelogd op de computer om het Delta Congres te volgen. Fijn dat jullie er allemaal zijn. Het is ontzettend prettig om vandaag hier op het Delta Congres te zijn in Limburg. Iedereen die hier is, die wil ook met ons meedenken van hoe moet dit nou verder? Waar moeten we aan denken en hoe gaan we dat doen? En wij zijn dus ook heel erg op zoek naar expertise, naar ervaring van mensen die ons mee kunnen helpen in onze hele grote opgave. Het Delta-programma is natuurlijk nadenken over de toekomst, over Delta-beslissingen, maar het is ook hands-on, het is uitvoering. Dat is ongelooflijk belangrijk dat we dat met elkaar oppakken. Iedere schop in de grond is letterlijk. Alles wat we nu doen, waar we nu in investeren, moet je eigenlijk met het oog op de toekomst doen. Die is onzeker, dus doe het klimaatbestendig, dan voorkom je schade. Het woordje polderen en met elkaar eruit proberen te komen zit in onze genen, is ook de manier waarop wij met elkaar tot consensus komen. En degenen die het hebben uitgevonden, die zitten eigenlijk vandaag ook in de zaal. De meerwaarde van deze groep mensen die vandaag bij elkaar is, is dat zij altijd in staat zijn geweest in het verleden, maar ook vandaag, maar ik denk ook morgen in de toekomst, om oplossingen te verzinnen. Een hele grote opgave, maar we zijn altijd in staat om eigenlijk al die belangen die we hebben bij elkaar te brengen en toch tot een oplossing te komen. En daar kijkt het buitenland met grote jaloezie naar. Vanuit NEPROM hebben we een programma Klimaat, Adaptief en Natuur Inclusief Bouwen opgestart. Met ministeries, met alle bouwpartners, met de gemeentes in Nederland, om echt te kijken vanuit projecten van hoe kan je veel meer die natuur ook meenemen en het klimaat. Onze ruimte is hetgene wat ons bindt, waarmee we het moeten doen. Laten we ook zorgen dat we de besluiten die we in de komende tijd moeten nemen, geen spade meer de grond in zonder dat die klimaatadaptief is, dat we dat in beeld kunnen brengen wat dat ook betekent. Ik denk voor mij als jongen ga eigenlijk de kans in, eigenlijk laten we het zeggen, het probleem van de burger, de omwonenden, mensen in mijn omgeving, die wateroverlast kunnen ervaren, waar ik juist voor hun het probleem kan oplossen door dat water op te vangen op mijn akkers. Wij praten over systeemwerkingen en over modellen, dat soort toestanden. Uiteindelijk werken we gewoon voor mensen. Als je een toekomstbestendige wijk moet bouwen, gaat het echt om de samenwerking. Het was zo mooi om te zien in eigenlijk de sessies die we hebben gehad, dat je letterlijk en figuurlijk bij elkaar aan tafel zit. Ik vond het echt fantastisch dat de bestuurders van gemeente, ministerie, maar ook hele andere partijen, private en publieke partijen, aan tafel zitten. En ik denk echt dat het samen moet gebeuren. Er kan maar één winnaar zijn en dat is de Hetwiesje en Prosper Polder. Ik snap de vraag, wat is het allerbelangrijkste? Nee, ik zeg het is en. En veilig, en voldoende, en klimaatadaptief. Voor ik kom, wil ik naar de Maas toe. Even stond door, wordt het water mega keel.